Gisteren is de nieuwe brug over het Saramacca-kanaal in de Van het Hogeruisstraat officieel in gebruik genomen. We zien dat er heel goed gebruik van wordt gemaakt. Echter is er een beetje een smet geweest op deze mooie mijlpaal die bereikt is. Zijn we allemaal getuigen van geweest. Krantenkoppen zoals scheuring in de brug. Een betonnen brug die aan het scheuren is nog voor de oplevering. Dat zijn natuurlijk krantenkoppen waar we allemaal, engineer of niet, techneut of niet, van opkijken, van schrikken. Laten we eerlijk zijn, we willen allemaal voor onze kennissen, onze familie, onze vrienden, dat we veilig over onze wegen, over onze bruggen kunnen gaan. Dat geldt voor u allemaal hier aanwezig. Dat geldt voor ons evenzo. Daarom heel belangrijk om deze infosessie te houden, hebben we gedacht, zodat tenminste ieder voorzien is van de juiste informatie. Ja, wat er vervolgens met die informatie gebeurt, zijn we allemaal vrij natuurlijk, dat is prima. Belangrijk is dat we hetzelfde vertrekpunt hebben en over dezelfde correcte informatie beschikken. Voor vandaag hebben we een korte presentatie hier, een aantal slides aan de hand waarvan we het project en met name de genoemde scheur zullen belichten en uitleggen. Daarna hebben we ook de mogelijkheid om even de brug op te lopen, om daar polshoogte te nemen en wat beelden te maken. En als laatste hebben we ook een verklaring, een two-pager met de belangrijkste items vanuit het consortium. Het consortium is reeds genoemd, 3 partijen die verantwoordelijk zijn voor het ontwerp en de directievoering, Sunecon, Firm Engineering en IBT. En de aannemer ook aanwezig vandaag, een joint venture tussen CRBC en Kuldeep Singh Infra. De oude brug, onderdeel van het ITLCS project. Een project waarbij het wegennetwerk rondom de Nieuwe Haven flink geupgrade moet gaan worden. Het project is ons bekend. Van het Hogeruisstraat als hoofdader wordt een weg met 6 rijstroken. Dat betekent dat ook de brug die ontworpen is, een brug wordt met 6 rijstroken. Flinke brug, brede brug. En de vorige moest überhaupt vervangen worden, vandaar gewoon een heel kritisch project dat opgestart had moeten worden. Slopen van de oude brug, dat was een stalen brug zoals we hier zien. Sloopwerkzaamheden van de bovenbouw, sloopwerkzaamheden van de onderbouw. Houten funderingspalen zaten onder de oude brug. En toen kon de bouw van de nieuwe brug beginnen. Betonnen funderingspalen die we hier zien, die geheid worden. Betonnen onderbouw. En uiteindelijk bovenop die onderbouw het plaatsen van de liggers. De geprefabriceerde betonnen liggers die zeer belangrijke elementen zijn in het draagwerk, in de constructie van deze brug. 22 liggers naast elkaar zien we hier per overspanning. Er zijn 3 overspanningen, dat betekent in totaal 66 liggers die hier met name de draagconstructie gaan vormen. Zeer belangrijke elementen in het draagconstructie, tezamen met het betonnen dek dat hierna over de liggers gestort wordt. Dit is dan dus de liggers, de onderbouw is gebouwd, is gerealiseerd. De liggers zijn geplaatst daarboven, 3 overspanningen. Aan weerszijden 16 meter overspanning en de hoofdoverspanning 34 meter om in 1 keer het kanaal te overbruggen. En dan een klein stukje mechanica. Hoe ziet dat eruit? Schematisatie. De groene tekens die we hier zien zijn de pijlers, dat is de ondersteuning. Daar komen de liggers bovenop. De rode balken zijn hier om even het schema aan te geven.
de liggers en als laatste constructieve element het betonnen dek dat erboven gestort wordt, in deze tekening in geel aangegeven. Dan zijn we constructief klaar om belastingen over te brengen. Om verkeersbelastingen over te brengen op een veilige wijze naar de ondergrond. Wat we hier zien, joints, voegen tussen de 3 velden hier, tussen de 3 overspanningen. In principe, elke overspanning, elke rode balk draagt op zichzelf. De ene rode balk heeft de andere rode balk niet nodig om die verkeersbelasting op een veilige wijze naar de ondergrond te brengen. Ze zijn volledig zelfdragend, zelfstandig vanuit een constructief oogpunt. We zien open joints, die hoeven dus niet connected te worden. En hier in bovenaan zegt die blauwe lijnen is waar dan die joints te vinden zijn of geplaatst zijn. We maken een korte stap naar de Wijnenbosbrug, een beetje de brug die heel vaak als referentie aangehaald wordt. Die heeft hetzelfde concept. Bij elke pijler zien we zo een voeg tussen de dragende delen. Dat is een beetje het concept van dit type balkjesbruggen, om het zo te noemen. Bruggen gebaseerd op liggers. Wij zijn betrokken geweest ook bij het ontwerpen en de bouw van de Wijnenbosbrug en de Koppenhamerbrug. Niet alleen de bouw, de realisatie, maar ook achteraf de inspecties die gedaan zijn en de evaluaties met alle betrokken engineers. En daar zijn veel wijze lessen uit voortgekomen. De bruggen zijn prima bruggen, de Wijnenbosbrug en Koppenhamerbrug, daar gaat het niet om. Maar ook daar zijn lessons learned van zaken die je anders kan doen, die beter passen in bijvoorbeeld onze samenleving. Eén van die zaken die voor verbetering vatbaar was, was toen de conclusie van de evaluatie, zijn de joints op de brug, de open voegen met name, die we hier zien. We kennen ze allemaal. Links is van de Wijnenbosbrug en rechts van de Koppenhamerbrug. Open voegen, prima, constructief, niks aan de hand. Het heeft echter 2 nadelen. Eén is voor het rijcomfort. Tijdens het rijden over de bruggen hoor je elke keer die voeg als je daar overheen gaat. Bop, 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 bop. Ja, bij beide. Dat kan, de een heeft er geen last van, de ander wel. Als ontwerpers wil je eigenlijk maximale rijcomfort bereiken. Ja, is dat een big thing of niet? Dat geluid dat je hoort, dat is des persoons. Maar belangrijker nog, een ander nadeel van deze open voegen is dat er heel veel vuil en water doorheen zijpelt naar de constructie die hieronder is. En dat heeft negatieve gevolgen. In 2010 hebben we een inspectie gedaan, een heel uitgebreide inspectie van de Wijnenbosbrug en de Koppenhamerbrug. En dit is het beeld dat je hebt bovenop die pijlers. Hier zijn we 20, 30 meter boven waterniveau en daarboven zien we de open voeg. De open voeg waar dus heel veel vuil en water doorheen komt. En niet alleen dat, we zien zelfs begroeiing dan op termijn komen. Niet alleen kleine plantjes, flinke bomen hebben we toen 10 jaar, na 10 jaar gebruik moeten verwijderen. Dit heeft uiteindelijk effect op de duurzaamheid van die brug. Dus dit kun je niet zo laten. Het idee van bruggenbouw is ook onderhoudsarm. Ja, dit past niet in het plaatje van onderhoudsarm. Dit moet je gewoon regelmatig onderhouden. Toen in 2010, hier zien we 2 van onze mensen bezig om dat daadwerkelijk allemaal schoon te maken. Dit is dus één van de items die uit de evaluaties met de betrokken ingenieurs is gekomen. Dat willen we anders. Dat is één van de punten die we anders willen doen bij toekomstige bruggen. Toen is besloten, we gaan voor continue rijdekken. Van begin tot eind
een continu gesloten dek en niet meer al die open voegen tussendoor bij elke pijler. Dat is toegepast bij diverse bruggen. Hier in Suriname, bijna alle bruggen die daarna gebouwd zijn, zeker waar ook Balas Neda, maar ook wij zelf bij betrokken waren. Dit is de Rakarakbrug, een volledig gesloten dek van begin tot eind, direct voorbij Paranam over de Suriname rivier. Alle bruggen van Meerzorg tot aan Albina, in totaal zijn dat 13 bruggen, zijn voorzien van hetzelfde concept. Dit is de Kotika-brug, totaal 100 meter, elke 18 meter ondersteuning. Dus normaal gesproken zou je elke 18 meter zo een open voeg hebben, als je vast had gehouden aan het oude systeem. Hier, conform de inzichten van de latere inzichten naar de grote bruggen, dus één continu geheel geworden. Ook in Wageningen, dit is de TW-brug in de Oost-West-verbinding, hetzelfde verhaal, hetzelfde concept. En hetzelfde concept als de brug waar het nu hier om gaat, in de Van Hogeruisstraat, over het Saramaka-kanaal. Niks nieuws, dit is precies wat we in de afgelopen 15 jaar gedaan hebben. Niet alleen in Suriname, wereldwijd stapt men af van die open voegen. Dit is geen wet van mede en persen. Er zijn meerdere oplossingen om van een open voeg af te komen. Je kunt speciale, heel mooie speciale staal en rubberprofielen worden geproduceerd. Zijn voorhanden op de markt, absoluut waar. Werken ook prima. Een nadeel die wij zien hier is, het heeft ook onderhoud nodig. Dus om de zoveel tijd zal je uitgedroogde rubbers moeten vervangen, etcetera, etcetera. Dus in het concept van onderhoudsarm ontwerpen verkiezen wij wat we hier hebben gedaan bij de bruggen in de afgelopen 15 jaar. En dat is continu betonnen rijden. Dat betekent dus wel dat je moet voorzien, want op zich zo'n betonnen constructie heeft beweging nodig ter plekke van die voegen, ter plekke van die opleggingen. Die open voeg die had een functie, die kan dilateren, die kan bewegen. Die ruimte moet je behouden, dat moet in de brug zitten. De brug beweegt door temperatuur, inzetten, uitzetten, inkrimpen, maar ook door puur beton, krimp, kruip. De brug leeft, de brug beweegt. Dat moet je niet verhinderen, dat moet je kunnen toestaan. Dus dat wordt meegenomen in het gehele constructief ontwerp van ook zo'n betonnen continu brugdek. Hier zien we de voegen waar het om gaat. Zometeen als we de brug oplopen kunnen we van heel dichtbij zien, maar hier zijn de herkenningspunten. Hoe herkent u de voegen? In principe, als we goed kijken, zien we openingen in de barrier, de betonnen wand in het midden van de brug. Die is opengemaakt, opengewerkt ter plaatse van deze voegen, zodat beweging mogelijk is. Hetzelfde geldt voor de verhoogde voetpaden aan weerszijden, opengelaten, zodat beweging mogelijk is. In het brugdek zelf is dus een buigslappe voeg, zoals dat heet, geïntroduceerd. Dat is een vernauwde betonconstructie, dat precies op die locatie waar we die ruimte nodig hebben, dat we die ruimte ook geven aan de constructie. En dit is dan de scheur die inderdaad heel veel stof heeft doen opwaaien. Dit is precies de locatie wat ik aangeef. Daarachter zien we de opening in de Jersey barrier, in die middenwand. En die scheur loopt in een rechte lijn vanaf het ene fietspad, de opening in het ene verhoogde voetpad, door de opening in de Jersey barrier tot aan de opening in het verhoogde voetpad aan de andere zijde. In een nagenoeg rechte lijn. Dit is de locatie waar normaal gesproken dus een open voeg zou zijn. Van 3 centimeter is het bij de Wijnenbosbrug en de Koppennamebrug.
In plaats van 3 centimeter voeg hebben we nu in principe een continu dek, zeg maar een 0 centimeter voeg. Met precies dezelfde mogelijkheden qua beweging en ruimte die het betonnen dek nodig heeft. Maar tegelijkertijd zonder dat er water en vuil door een voeg op die constructie eronder terechtkomt. En zonder dat we als automobilist last ondervinden van die voegen. Ja, bij de Boschjebrug en Wijnenbosbrug praten we over elke 48 meter een voeg. Hier praten we over 16 meter. Dus ja, het is wel een kortere brug, maar die zou nog veel sneller achter elkaar komen. Ja, dus in die zin, constructief bereiken we hetzelfde. Dit is een voeg. Het is een voeg. Vanuit een constructief perspectief bezien is dit gewoon een voeg. Terwijl volgens ons als gebruikers is het een continu dek. Want wij merken er niks van als we er overheen rijden. Ja, maar constructief is er absoluut geen verschil met die open voeg. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van die technische uitleg van wat we daar hebben. Zometeen als we naar buiten gaan, dan kunnen we dus van dichtbij zien, again, de rechte lijn tussen opening in het verhoogde voetpad, opening in de middenbarrière en opening in het verhoogde voetpad aan de andere zijde. 2 rechte lijnen boven op de brug, precies boven de pijlers. Dus precies tussen de daadwerkelijk dragende delen in. De locatie waar de open voeg is niet dragend. Is constructief van 0 en geenerlei waarde. Daarom kunnen we een open voeg daar plaatsen. Zoals op de Boschjebrug en op de Wijnenbosbrug. Een open voeg. Constructief doet het niks. Het enige is, we moeten beweging daar toelaten. Hetzelfde verhaal hier op deze locatie, die we zo meteen zullen inzoomen. Constructief niet van belang. Constructief kunnen we hem volledig wegdenken en die brug voldoet nog even goed en kan nog evenveel belasting aan. Door je Jersey barrier in het midden heen naar de overkant. Is dat schoon? Ja.